Doen we er al in om te denken dat die kroeken die met Nieuwijk hebben voort, want daar heb ik al over bericht heen. Dat die de leegte? Dat die leegt, dat die crème. Die breng ik warm als dat. Kroeken, waar heet het door, Een Bosma? bennenstoel. Dat is de bennenstoel. Dat is een dichte bennenstoel met op schildjes. Maar dit is echt heel portaal? Ja, dit is echt een heel portaal. En ja, dat binnen nou 300 mensen die hielpen die dat praten. En ja, dat dus ik dat de UNESCO daar achterom zit om die taal in stand te houden. Bosma, je bent nou echt dwaande met de hielper schilderkunst. Ja, dit is de originele hielbeschilderkunst. En wat is daar het bijzondere aan? Ja, dat binnen kleuren. Het symmetrische vanuit de midden. Het wordt al van jaren we hebben om te dienen. Hielper tradities die het voor de komende generaties bewaren blijven moeten. De Werelderfgoedlijst Immateriële Zaken van UNESCO biedt die mogelijkheid nog voor het eerst. Waarbij het onder andere gaat om volksverhalen, muziek, doens, maar ook tradities zoals Sinterklaas. Oer Orelwieken wordt er in Utrecht een speciale film toond door hielpen en zijn tradities. Om zo de UNESCO het laatste setje te gaan. Er komen 20 verschillende onderwerpen. En ik denk dat we het hielpen een hele grote kans maken. En dat jaren ik wel een mensen die het daar ook gaan. Maar jonkende taal en schilderkunst is er in hielpen van zelfs meer. Als het Reters Museum met romomtinken voor alle Alversterrentochten. En zo is er de bijzondere hielper klederdracht, de prikslieden en de liedsuizen. Daar ging de vrouw, die ging Yosemite zien met de band, had de kapitein op zee wie, en dat wie vaak wel een heel hier. Hielpen gaat dus volop voor de UNESCO Erfgoedlijst. Maar wat win je er eens mee als het Safi komt? Wij zoeken het vaak niet meer, maar als we dan eens in andere plakken komen, dan zei het, god, wat leven wij hier toch in een prachtig mooi stadje. En het zal voor de zakenlieden natuurlijk, ik onttrekkingskracht hebben dat het commercieel ik net de verkeerde ding is.